is je lieve hairstyle vandaag? Joh, je lijkt dan baie mooi. Dankie, ik had gedink je gaat het niet like. Nee, je doet helemaal verkeerd. Je lijkt zomaar asemrovend. Dankie. Ik heb het nou zo kort gesneden. Zie, ik moet ze al die goede twingelings wie je traai. Je raakt al hoe mooier met die nieuwe styles. Is ander goede voorkomen. Hallo. Goeiedag, ze met die praten. Praat met die principaal. Hi, goeiedag, ze mevrouw Ganne. Nee, ik kan niet klaar nie. Alles gaat goed met mij. Als daar iets wat mevrouw wil samen met deel. Hoe gaan het door Jalen? Nee, ik weet van Jalen. Ik heb haar vanochtend school toegestuurd, maar ze is nog niet bij de huis. Ze is daar misschien enige terugvoering van juffrouw kant of is er enige iets wat juffrouw mij wil dat weet. Jalen voor 5 dagen niet bij de school. Kan dit waar wees? Nee, juffrouw, ik kan niet dit geloven nie. Jammer dat ek nou my voice tone raise, wat dit is kommerwekkend vir my. Nee, dit kan nie so gaan nie, juffrou. Maar ek is baie bly dat juffrou my laat weet. Nee, dankie juffrou, ons in die hak. Baie dankie juffrou, oké. Mooi dag, tot ziens. Bye. Wat hoor ek nou? Baby, kan jy dit glo? Jalen is vir 5 dae in die skool, maar sy staan elke dag op en sy gaan skool toe. Dat wat ek nie verstaan nie, ons stuur haar skool toe. Ik weet niet wat ik weet doen. Ik raak moedeloos, ik raak frustreerd. Baby, wat moet ik doen? En ik wil niet mijn handen leggen voor mijn kind. Maak my vies, man. Relax, John. Je weet in dat de situaties die kunnen. Verstaan, baby, maar ik raak afvallig, dat kan niet meer niet. Je kan niet aan de leggen. Maar hier komt die kind. Maar dat Jalen. Maar dat pa. Zo, je gaat niet om haar groeten. Als hij groet. Pa. Dat is die groet dat voor mij moet te pas. Die groet je om haar uiteindelijk. En ik verstaan niet, die van die dag gewoon niet aan. Als letterlijk 5 uur. De school is onderstel om 2 uur te komen, je komt 5 uur aan de reis. Ik heb middagklas gehad. Middagklas, niet rustig op je rug. Nou pa. Waar vanaf kom je, Jalen? Ik zat dus met mijn vriend. Moet je voor mij het om strong vertellen? Waar was je hele week, Jalen? Ik was nog net op een phone call met de schoolhoofd. Zij zei, je was heel week in de school. Waar vanaf kom je, Jalen? Kan je me alsjeblieft zeggen waar vanaf kom je? Ik kan het niet meer vatten. Ik zal iets doen in je hoofd. Maar je situatie laat me niet doen. Niet. Waar vanaf kom je, Jalen? Baby, ik kan het niet meer vatten. Alsjeblieft. Ik wil iets vragen. Waar vanaf kom je? Je zei niet voor mij zo niet? Dat is jouw ma. Dat is niet mijn man. Zo, dat is hoe je met je ma praat. Ze heeft jou groot gemaakt. Ik praat zo. Je praat niet met haar zo niet. Jalen! Wat praat je met jou? Kom terug zijn kamer toe. Ik kan het die manieren niet, man. Dat is niet goed dat ik mij afvallig maak, baby. Ik zeg zo, ik zal het doen wat ik wil doen niet. Ik was bij die school, pa. Hoe kom je pa bij dat nooit niet? Hoe moet ik je geloven? Het is zo bij je licht. Ik kan het niet meer vatten. Ik kan... Want wil niet s'nachts wees, mijn jongen. Kijk, als je mijn man niet gaan maken, je kan... John, je gaat staan dat die kan zo met mij praten. En jij zei ik moet een kind gaan maken. Alsof jij zwanger is. Je weet eens wie die kind zo paniek is. Nou is 15 jaar, sis. Die kan je skam. Baby, wacht. Drama help je altijd om problemen op te lossen. Moet niet van mij zijn. Kalmeer, baby. Kalmeer. En jij, dat is hoe je met je ma praat. Dat is niet hoe je met je ma praat. Baby, moest eruit die ding kalmeer. Je praat niet met je ma, wie zo niet. En jij zegt, dit weet je zo geen pa niet. Wie is geen pa? Zeg voor ons, man. Ik weet die pa. En die is niet mijn man. Zij heeft jou groot gemaakt. Maak niet je laatste maand heb je pointje van afvang is weer niet. Zo, jij voelt eens kijken van die baan niet. Ja, pa. Als jij zo klinkt in mij is. Ja, pa. Dan gaan we Maar niet zeg je mijn man niet. Kom, ik zeg je gewoon iets net. Ik heb je groot gemaakt. Ik heb je groot gemaakt. Met mijn pa, zeg je jou. Wauw. Ja. Sis, man. Die drama gaat niet werken. Kom, strijd ik al meer, baby. Baby. Weet je, dag is nog altijd mijn kind en hij is mijn meisje. Oké. Ik wil niemand zijn kant vatten. Maar, Jalen, zeg voor ons alsjeblieft. Wie is zijn paarden soort ons kan. Ik weet die pa. Skandes. Je kent niet eerst niet. Als je je story niet. Dan ken je niet maar. Als recht, maar ons zit met die kind. Ons gaan met die problemen zitten. Ons kennen haar situatie. Ons kennen haar situatie. Zullen we voor alles stressen? Zullen we voor alles stressen is goed voor haar niet? En
En sy nog op skool. Skool is draai klaar meer, baby. Dan moet sy aan meneer ken. Ek stem saam met jou. Dan moet jy weer hoe Dis nie hoe Jay en Jody nie. As jy nie so nie, pa. Jy maak my baie moeder. Ek sê jou wat? Wat, pa? Hey, maar jy is dit. En jy kom net terug as jy my kan sê wie jy kind se pas. Pa? Hey, meisie! Die jongen is toch zo snaaks. Waar is nog een? Hoekom is hoender so snats? Ik weet niet. Because. Sien jy lag van my grap en my wil nie van my hê. Nee man, het is toch net vrienden. Maar ek voel aan nie so nie. Marius, kan ik je maar alsjeblieft iets vragen? Wat is dit, Jalen? Jy kan my sien ek staan en gesels. Maar het is belangrijk, Marius. Tando, kan jy ons asseblief verskoon? Waar is dit, Jalen? Kom toch net over die punt. Marius, ik wil jou groot guns vragen. Wil je niet alsjeblieft mijn pa gaan liegen dat jij mijn kind zijn pa is? Ek, jou pa lieg, ek is jou kind se pa. Ja, Marius. Nee, ons het nog nooit gevry nie. Maar ik en jij kom langzaam als vrienden. Nee, ek is ook aan nie meer so stupid nie. Marius, doe net die één gun voor mij. Nee, ons almal weet dis jou kind se pa. Wie is dat? Meneer De Wee is jou kind se pa. Hoe weet jullie? Jy moes ekstra klasse gekry met meneer De Wee. Hoe weet jij? Moet niemand zeggen niet. Mijn pa gaat voor mij doodmaak. Loop na die weg en gaan na meneer De Wee toe waar jy swanger gemaak het. Jo, Goeienaand, my lief. Goeienaand, Dada. Hoe was jou dag, my skat? Ja, my dag was heel alright en jou nou liefje. My dag was ook alright. En ek is jammer ek kom nou hier aan. Ons het 'n werkswinkel gehad op die eerste dag van my werk. Hey, Dada, ek kan mos maar net gelaat weet want jy was baie bekommerd daar was jy. Ja man, dis ook 'n onverwaarse werkswinkel wat ons gehad het. En ek het iets om vir jou te sê. Vandag se experience by die skool was anders vir my gewees. Like, daar is vriendelike kinders gewees en daar was stout kinders, maar dis hoe skool is. En ek het gedink, my skat, jy is al een wat ek in my lewe wil hê. Ek wil nie weer rondkyk of enige ietsie of enige iemand in my lewe hê behalwe jy nie. So, maak my die gelukkigste man in die wêreld en wees my vrou. Meneer De Wee! Meneer De Wee! Wie is nie hierdie? Skat. Ag nee, ek is nou terug. Meneer De Wee! Wat die hel maak jy? En wat soek jy by my? Meneer De Wee, ik is nu al 6 maanden en meneer zei nou nog niks. Kyk, ek sê hoe die ding tussen ek en jy net. En weet jy wat is op die spel nie? Ek kan my werk verloor en ek het 'n verloofde hier binnekant. Mijn pa wil weet wie is die kind zijn pa. Nou ek weet nie hoe gaan jy nou maak nie. Ja, trap met deze. Doe slet, gaan weer. Meneer zal zien wat maak ik met Doe meneer. wat jy wil. Doe slet.
Ek bietjie stres te veel. Kom ons gaan kyk waar die kind is. Dit raak donker. Baby, maar ek moet die kind afwees. Sy luister daar nie vir my nie. Wat gaan aan, Jalen? Pa! Jalen, Ek was verkragt, dus ek kom ek swanger is. hier wie? Meneer de Wee, pa, ek het my pas gedruk. Die baby pis. Hy gaan sien, hy gaan getronk. Waar het dit gebeur? Pa, kan ek my pa dit vertel nie? Ek is jammer my kind, maar ek gaan nou onmiddellik polisiestasie toe. Ek gaan 'n saak aanmaak. Hy gaan vrot in die tronk. Ek gaan boet vir sy sondes. Ek kan nie wegkom nie.